van Zwarte Pieten jaaien, dan gaan de bern wie dit warm als Zwarte Pietjes in plaats van Sint Maarten. Wij doen eigenlijk in Griep nooit Sint Maarten. Dan moeten we onder belje of klapje en dan moeten we handen in de zak en dan moeten we straaien en dan moet in je jongen en dan gaan we tegelijk een beetje doen en dan krijg je yield meestal of snoep of in je voorbij. Wat een aparte traditie. Alles wat apart is wel leuk, want alle dingen die gewoon met vaak zijn. Ja, want joh, hondenvoetbal bestaat net. Nee, maar dat is wel leuk. Ja, want sommige honden kunnen heel goed de bal pakken. Dan ben je dat hele goede keepers. Kom hier, nog slome slakken! Hey! Gooi in mijn schoentje, gooi wat in mijn laadje. Dank u Sinterklaasje. Zo? Ja, is genoeg. Ja, kom op hier. Wie komen naar de televisie dan? Ja? Ja? Ja. Dus ik zoek wel best wat geld, Jan. Ja. Zo. Eén. Oh, ik krijg altijd alle 12 euro. We beginnen nog een volle meer. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn laadje. Dank u Sinterklaasje. Klaasje. Hartstikke mooi. Cees, nou maak je mij wat van mij hè? Ja, natuurlijk. Dan maak ik even in de kamer, want je moet wat je draaien en Sappel had ik net los in de bus. Je wil alle 1. Ja, dat wil alle draaien, hè? Alle €3. Ja, Dat is best wel die oren zware peer. Ja, we kriegen. Ja, hè? In één keer. Nou, ik zeg wel even Harry. Dank je. Dank je. Dank je wel. Goed zo? Ja? Nee, ik maak nou mijn piekmenuutje opzetten. Ja, wij hebben een beetje op stap. Ja, dat is het. Ja. Oké. Maar ik zie je altijd de skommetjes eruit. Maar die smikken we hier nog helemaal lekker Ja, op? die ik even lekker op eerst, ja. Nou, ze hebben wel de moeite gedaan om te beweren om Sint Maarten varkens te krijgen hier. Hè. Maar dit is al zo'n lange traditie. Dat ze Sinterklaas hier is en nemen ze het. Dit is veel leuker. Want nog heb ik wat een snobby. Is het hè? Help maar even mais ook zo even. Ik heb er geen verstand van, gelukkig. Maar je verkeerd is ervoor. Ja, maar je hoeft er geen verstand van te hebben om wat te verkopen. Nee? De ene die wil klein, de ander wil groot, en de ander die wil met een platte kant, want dan kan die tegen de muur. En een ander die wil een kale, want dat is heel natuurlijk. Ja. We zijn hier op een stuk grond dat sterk verwaarloosd was, eigendom van plaatselijk belang. We hebben gezegd, nou dan gaan we dus een kraan erin zetten en dan ruimen we dus alles op. En zo hebben we een jaar of 6 terug hebben we dus hier al die kleine dennetjes neergezet. En die zijn nu uitgegroeid tot volwaardige kerstbomen. Je staat de hele tijd wat voor school achter de crisis. Ja. Heb je al een crisis bij je zo? Ja. Dat zou goed. En we hebben hem ook al vertellen. Wat zei je? Hij had hem ook al vertellen. Verleden week zaterdag meteen om 10 uur was het kaartje opgehangen. Je bent de allereerste. De allereerste, ja. En we vonden het wel leuk om nu die kerstbomen de mensen zelf te laten uitzoeken, zo op stam zoals ze hier staan. En dan kunnen ze zelf bepalen wanneer ze naar huis willen halen. Alle wie de kaartjes ben dus voor zijn. En we hopen dat er vandaag nog een beetje bij komt. Onverwacht kijken we naar alle auto's, maar niemand die stopt. Maar het is
best geinig om te doen. En weet je blijft ook een beetje in de maatschappij verder. Hè? Ja. Ik heb dus 8 jaar waarom mijn vrouw verlend. En dan, je haalt in het winkel aan. Dus het is natuurlijk... Hier in het dorp? Ja. Dat je alleen nog in huis zitten kan, dan ben je ook een oude kerel. Je bent al. Mag ik vragen hoe oud je binnen? 81. En je bent dus alleenig. Heb je dan zelf een kriesbeem in je huis? Nee, nog net meer. Nee, maar ik ben bij de kriesdagen vaak bij de bijnen wel, of bij vrienden. En, ik ben eigenlijk de laatste jaren eigenlijk nooit kriesdagen meer alleen. Wat doen we nou als er je meesten komen van die BM? Volgende week kunnen ze nog kopen en dan op de kriesmerken. Wat voor BM zie je jou? Nou, een mooie, volle, dichte boom. Ik met kluit. Die ik bij mij voor in de tuin gezet. Ja, we scheppen hem de volgende week zaterdag dus, of de week erop, scheppen hem er gewoon uit en dan kunnen we hem zo metnemen. Ja, prima. Dat is met kluit. Kijk, dat is mijn boom.